dames, Athene, kom voor even maken voor de ABBA Girls met Voor immer of even geschreven door Lilian Steps. Kom Athene, kom, hup, hey. Wij kunnen nu stil blijven staan met de ABBA. Hey, maar dames, niet zomaar wegvluchten. Zeg, wie won het om de spits af te bieden zo? Spannend. Ja, joh. Spannend. Eigenlijk een liedje voor op het einde van de avond.